Het is de grootste ramp die Dokkum ooit getroffen had, de Waalse furie in het jaar 1522. Het is lang lien, maar dat betekent net dat het verhaal net meer leeft in de stad. Want na de opstand is er een soort verhoren. Zo zijn bijvoorbeeld deze bolwerken online om Dokkum te beschermen. Want zijn Waalse furie, dat wonen ze net nog een keer. Maar ook op andere manieren worden we elke dag aan de geschiedenis van Dokkum herinneren. Zo ook hier op de markt. Want jongens, als het iets donkerder wordt, jacht het de markt op met een kleurrijke lichtshow. En loeren de klokken om precies 10 voor 10. Krekt ze als vroeger, maar toen om de burgers te waarschuwen dat de stadspoorten dichtgingen. En zo komt ook aan dit verhaal aan. Al is dat net heel dol weer, want ik ga lang net alles verteld. Ja, Esther, want waar ging dat correct toe tussen Katrina en Hendrik van Bra, die ruzie werd ik bij wie? Ja, dat wil zo als een nieuwsgierige journalist wel weten, hè? Maar Ben, als dat nou weten was en dat Jim dat alweer echt weten willen, dan nodig ik hem uit voor het zinderende theaterstuk De Furie van Dokkum. Daar wordt het verhaal van Hendrik van Bra verder verteld. En komt meer te weten hoe het liefdesverhaal tussen hem en Katrina.